Ja, geweldig. 20 zitten uit het niks. En dan mijn samploeg de kamer in komen om te doen wat we graag wilden. Super, fantastisch. Echt dak eraan. Van Nijenwier via Enschede naar Den Haag. Dat is hoe de wraad van een tierenbliede aan Jelle Soeboer, ons in Kamerlid van een nieuw sociaal contract, eruit zocht. Een eventuele formatie, daar hier Soeboer vlak na de tweede exit poll op de uitslagjoen nog geen helderend zoer. Nou, ik denk helemaal nergens om, want we gaan gewoon feest met 20 zitten. En dus dat is zwaar van morgen, moet ik zeggen. Maar ja, daar ben natuurlijk ook partijen niet echt geweldig. Die daar zeggen ook wij een skidef voor. Daar ben ik partijen zakken. Ja, wie zullen als ik gewoon shit met de is dat zoekelarie van de meidje. We hebben plannen. En die plannen die kunnen wij met z'n allen ook echt gaan uitvoeren. Dat is niet eenvoudig. Met dit verkiezingsresultaat hoeven we maar echt even te kijken om te weten. En dat zal van heel veel politici vragen dat ze over schaduw heen stappen. We zullen zien hoe we dat morgen gaan doen. Maar Nederland zal en moet bestuurd worden. En daar zijn wij voor beschikbaar. Vrije maand lien wist ik nog niet eens dat we dit was doen. Dus geen één hier dit dacht. Dat is geweldig. En dan komen er op een gegeven moment peilingen. En die ben wat heger. Peilingen zijn palingen, zei ze wel dit. Het kan alle kanten op. Nou weten we het zeker. Nieuw sociaal contract. Komt met 20 zitten. En tenminste, dat ligt op de laatste exit. Komt met 20 zitten in de Kamer.